4 heen. Oh, de koe heen? Ja. Ja. Perfect geprepareerd. Keurig geschilderd. Voor spektakel in Oorlog.
Zevende man, groep 7, Van der Weg. Even doseren met die gas, even kijken hoe gelaten die baan is. Oh ja!
Oh. Ik denk dat het zwaar is. Ja, je pakt hem, hè? Je pakt hem.